Hoi, hier is Maya en ik ga het vandaag met jou hebben over kaart nummer 30, de lelie. Ik had vorige week al gezegd dat het best wel een bijzondere kaart is. Dit is hem, de lelie, mooi getekend. Ik ben natuurlijk zelf ook met de Meeuwlunneman begonnen. En op de kaart van de lelie zijn lelies bij elkaar te zien. En verder staat er eigenlijk niets op, zie je? Je ziet alleen maar een paar lelies bij elkaar en voor de rest, dat is het. Dus er is niet zoveel aandacht aan besteed als ik heel eerlijk ben. Dan vind ik zelf deze kaart vind ik dan eigenlijk wel stukken mooier. Op te zien in het medaillon staat een schoppenheer. Even weer het onderscheid tussen zeer positief, gematigd positief en gematigd negatief. Gematigd, in dit geval is het gewoon positief, dus dat is heel erg mooi. En dat betekent dat deze kaart heel erg op zichzelf staat en zich niet laat beïnvloeden door de kaarten die er omheen liggen. Dus dat doet hij eigenlijk niet. En ja, dat is wel mooi. Dus dan, ja, of er moeten zoveel negatieve kaarten omheen liggen of heel veel positieve kaarten. Maar in principe is dit gewoon een positieve kaart. Dus hij staat voor wie hij is. En zeker dus in de Meeuwlunneman, daar staat hij voor. Zelf de lelie een bijzonder mooie kaart en leuk om ook om altijd te trekken. Hij heeft heel vaak met zuiverheid te maken, met geluk. Het is gewoon een hele positieve mooie kaart en bijzonder ook. En op zich staat hij ook voor onschuld. Mocht je hem nou trekken, zeg maar andersom, dat je ook met andersom kaarten werkt, dan kan hij juist weer staan voor dat iets niet zo onschuldig is als dat het lijkt. En juist weer voor mindere dingen staan. De lelie staat voor zuiverheid, de lelie staat voor het geluk in je leven. En de lelie kan ook staan voor een wijze raadman. Daar kan die ook voor staan. Voor iemand waar je heel veel raad aan kan vragen. En dus wat ik al zei, ook voor een wat oudere man. Dat zijn vaak de relatieleggingen, maar als jij hem bijvoorbeeld trekt als werkkaart, dan staat de lelie juist voor een werknemer, een werkgever, een collega kan die verstaan. En ook qua financieel, hè? Als je zeg maar de kaart van, wordt het nog wat met mijn financiële toekomst of ga ik erop vooruit, zeg maar, dan staat de lelie op een werkgerelateerde kaart vaak voor ja, die financiën die gaan er komen. En leidinggevende kan jou een promotie aanbieden. Dus eigenlijk financieel staat deze ook voor een geldkaart. Net zoals de vissen staat deze kaart voor een geld. Kijk, deze ook. Het schip staat ook voor geld. En daar kan je dus ook de lelie bij rekenen dat deze ook voor geld staat. Dus deze 3 kaarten zijn echt wel geldkaarten. En zeker voor financiële vragen of werkvragen kan die daarvoor staan. Dus de lelie is gewoon echt een hele fijne, positieve kaart. Wat de meeste mensen niet weten, en dat is op zich leuk om ook aan jou te vertellen, is dat deze kaart voor seks kan staan. Nu is het zo dat niet iedereen daarmee werkt. Sommigen willen het ook niet zo zien. Ik gebruik hem altijd wel daarvoor. En zeker als je bepaalde vragen erover hebt. Maar ik kan daar ook wel dingen mee, weet je wel. En ook, ja. Dus ik werk er zelf wel mee. Nu is het zo dat als je deze kaart hebt en je trekt deze nog eens bij. Het zou een relatievraag zijn, wat dan ook. Dan zou het zelfs kunnen zijn dat het met seks dus te maken heeft. En bondage of BDSM. Dus dat kan dat zich versterken in feite. De lelie, en dat is weer even een hele andere kant op. Want dat is dus vaak met kaarten zo. Het staat dus overal yin en yang, zeg maar. Dus het kan best wel ver uit elkaar liggen. Maar hij kan dus ook staan voor spiritualiteit. En zeker als het maantje erbij ligt, of als de zon erbij ligt, of als ze er allebei bij liggen. Dus hij kan dus ook staan voor spiritualiteit als jij daarvoor een spirituele vraag hebt. En deze komt eruit, dan staat hij daarvoor. En dan kan je hem ook echt voor gebruiken. Dus dat is weer het hele mooie, dat hij voor zoveel, best wel hele verschillende kanten staat. Daarom zeg ik altijd, meestal is het ook wel fijn om een thema
te hebben en echt een vraag voor de Lenormand. Dan kan je meestal wel het beste mee uit de voeten. Zeker je relatievragen, als je deze hebt getrokken, staat die voor hoe je een fijne relatie hebt, of een fijne beginnende relatie, of gewoon een heel fijn huwelijk, of een partner waar je van op aan kan. Heel betrouwbaar, leuk, weet je. Dus hij staat echt wel voor het mooie en ook voor het betrouwbare en ook voor het geluk. Dus hoe mooi is deze leliekaart, zeg maar. Dus hij heeft ook wel zeker wel een plekje in mijn hart. Allemaal natuurlijk, er zijn bepaalde kaarten die hebben dat net iets meer dan de andere. Daar heb je altijd weer meer feeling mee, om het zo maar te zeggen. Dus lelie andersom, dat kan natuurlijk ook. Dat kan ook wel even een dingetje zijn die juist staan voor niet zoveel geluk. En of dat je denkt, nou, relatie, weet je wel, is niet helemaal te vertrouwen op de een of andere manier. Of ja, er is iets mee met de relatie, het gaat niet helemaal goed, weet je. Dus daar is wel een ding waaraan gewerkt kan worden, laat ik het zo zeggen. En zeker met bepaalde andere kaarten erbij kan je daar natuurlijk ook nog veel dieper op ingaan. Dus kaart andersom lelie staat juist weer niet voor zo onschuldig, maar juist voor dat er toch wel een beetje een kink in de kabel is. Dit zag je niet aankomen, niet zuiver, dus geen gelijkwaardige relatie. Als hij op het moment dat hij andersom ligt. Ligt de lelie bij de Heer, dus zo, dus ligt de lelie bij de Heer, kan natuurlijk ook bij deze Heer zijn. Dan kan het zijn, dat heb ik zelf gehad in een relatie voor een klant, dan kan het zijn dat hij eigenlijk het niet fijn vindt. In die zin dat hij het leeftijdsverschil te groot vindt van hem en zijn partner. En dat hij meestal wel stukken ouder is dan zijn partner of de maîtresse of zo waar hij mee omgaat. Dat kan natuurlijk ook. En dan vindt hij wel dat hij eigenlijk, dat hij denkt van eigenlijk wil ik het niet, toch niet echt een relatie. Of ik wil eigenlijk toch hier niet zo mee doorgaan. Omdat hij zichzelf te oud vindt voor de relatie. Dus hou dat even in je achterhoofd dat dat ook kan meespelen. En als deze kaarten naast elkaar liggen, natuurlijk ligt het ook alweer aan je vraag. Maar het zou zomaar voor kunnen komen. Wat ik al zei, de lelie kan staan voor financiën. Dus dat is een financiënkaart, een meevaller, een wettelijke regeling. Of dat het in het geld juist weer niet lekker loopt als de kaart andersom ligt. Dus kijk daar even naar. Er staan dus dat hij denkt van ik ben te oud voor de relatie. Nou, het kan ook staan dat hij eigenlijk ethisch, dus dat hij het niet verantwoordelijk vindt en dat hij het zelf niet zuiver vindt om met de relatie door te gaan. Dus bijvoorbeeld hij heeft een relatie, een andere relatie heeft hij en hij komt jou tegen en hij wordt verliefd op jou of hij denkt wat wil ik? Maar dat hij dit afblaast omdat hij denkt maar ik kan het niet maken tegenover mijn vrouw en mijn kinderen of wat dan ook. En dat hij het dus ethisch dus niet zuiver vindt om door te gaan met de relatie die jullie hebben. Dus dat is ook even een ding. Dat heb ik ook namelijk voor een klant gehad. Maar vaak krijg ik het ook door. Dus weet je, dus dan is het een soort alles weten wat je dan weer combineert met de kaarten. Maar hou het ook wel weer in je hoofd dat hij dat daar ook voor kan staan. Dus dat hij het ethisch niet zo fijn vindt. En dat jij bijvoorbeeld zegt, blijft hij, waarom is hij zo aan het twijfelen? Waarom zegt hij niet dat hij met mij een relatie heeft? En je trekt dit en hij heeft een gezin zelf. En je krijgt het door, dan kan het gewoon heel goed zijn dat hij dat ethisch zelf niet verantwoordelijk vindt. Wou ik gewoon even terloops gezegd hebben tegen. Het kan zijn dat dit in de verborgen kaart zo zit. Dus je vraagt je af van hoe kan het nou zijn dat hebben we nou een relatie, ja of nee? Of kiest hij toch voor zijn gezin? En je telt de kaarten bij elkaar op. Bijvoorbeeld je hebt 3 kaarten en je telt die bij elkaar op. En je trekt de 36 vanaf. En daar komt uit de 30, de lelie. Dan kan het ook in de verborgen, zelfs de verborgen kaart kan aangeven. Nee, hij wil het ethisch niet, want hij kan het niet verantwoorden voor zijn gezin. Of hij wil dit niet verantwoorden voor zijn gezin. Snap je?
Dus hou het in je achterhoofd, de verborgen kaarten. Er staan ook een aantal filmpjes hier van, dan kan je nog even kijken. Dat de verborgen kaart ook heel belangrijk is om nog net dat extra beetje meer te weten over je kaarten. Dat wou ik even zeggen. Je trekt de lelie in je dagelijks leven. En hij staat gewoon rechtop. Ja, dat is gewoon heel mooi. Dan is gewoon, ja, op dit moment gewoon jouw leven is gewoon mooi, goed. Eindelijk kan je die rust vinden en het gaat gewoon mooi zoals het gaat. Vaak gaat het leven zo, hè? Dus in een beetje diepe dalen, ga je weer omhoog, dan komt er weer wat tevoorschijn, dan ga je weer omhoog. Zo gaat het vaak zo en dan zit je nu een beetje in een positie van lekker, ik heb het naar mijn zin. Je weet, ben je zelf gaan ontdekken, je weet, heb je ook veel meer dat je van jezelf bent gaan houden. En dat je denkt, nou, het is gewoon me-time, het is nou lekker tijd voor mezelf. Dat je naar de kapper bent gegaan. Of je merkt het ook ineens, dat je, als je wat lekkerder in je vel zit, merk je het aan een aantal dingen. Dat je bijvoorbeeld naar de kapper gaat. Dat je denkt, nou heb ik gewoon lekker zin en tijd. En vind ik het fijn om naar de kapper te gaan. Om aan mijn uiterlijk te besteden, omdat ik er zin in heb. Of dat je gewoon ineens denkt, ja, hallo, ik heb de kleren die ik heb in mijn kast. Het is al zo lang geleden dat ik iets leuks voor mezelf heb gekocht. Dan ga je dat bijvoorbeeld doen, daar voel je je fijn bij. Het kan ook zijn dat je ineens je huis gaat opruimen. Nou, toevallig wel weer bijna. Het is nu al bijna echt voorjaar. En dan heb je dat, vroeger deden de mensen dat natuurlijk, de vrouwen vaak, die gingen dan voorjaarsschoonmaak houden. Ineens een aanval krijgt van schoonmaakwoede, zeg maar. Ja, dan is het vaak dat je eigenlijk ook in je hart aan het opruimen bent. Dus in je hart en in je geest, zeg maar. En wat je hebt met Marie Kondo, hè, dat ze dus eigenlijk alle kamers stapje voor stapje gaat uitzoeken met wat en hoe en wat ze wil. En wat ze weggooit en wat ze wil houden en of ze er blij mee is. Dat kan jij natuurlijk ook hebben, dat je denkt, ja, nou ben ik het zat, nou ga ik gewoon dingen die kapot zijn, wat dan weggooien, waar ik niks van heb. Al die troep, al die te veel troep in huis, weet je, dat is ook niet fijn. Nu ga ik ineens de kamers opruimen, nu ga ik dingen weggeven. Ik ben heel bewust met wat ik wil houden. Nou ja, dat heeft allemaal te maken met, je bent dan echt aan het schoonmaken, maar eigenlijk ben je van binnen ook alles aan het schoonmaken en aan het resetten. Heel vaak zo, als je ineens bijvoorbeeld denkt, je balkon, ik maak mijn balkon schoon als je die hebt. Dat je dan ook echt geestelijk aan het opruimen slaat. Het kan ook andersom zo werken. Dat je, als je je niet lekker voelt en als je denkt van, oh, ik voel me echt heel erg rot. En je gaat opruimen, dat je dan merkt dat je juist je beter gaat voelen en ook gewoon beter in je hoofd gaat voelen. Nou, dus de lelie in je dagelijks leven. Ben je op het moment toe aan een fijn leven en wil je dit ook echt voor jezelf? Volgens mij is de tijd rijp en is dit al aan het gebeuren. Kijk, jij zit gewoon heel lekker in je vel, in je relatie ben je goede maatjes en vullen jullie elkaar. Nou, eigenlijk alles staat er wat ik al gezegd heb. Het gaat eigenlijk allemaal vanzelf, hè? Dingen weggooien, opruimen, dat soort dingen. Nou goed, de lelie kan dus ook staan voor seks. Misschien denk je wel van, je trekt deze kaart en je denkt, nou, mijn seksleven kan wel eens een boost gebruiken. Kan je gewoon kijken van, oké, ik kijk gewoon naar film 50 Shades of Grey. Of ik wil gewoon kijken of mij dat iets lijkt om een aanzet te geven voor bondage of een soort soft BDSM of wat dan ook. Dan kan je natuurlijk altijd denken of je wil gewoon je seksleven een beetje een boost geven. Dan zijn er ook hele leuke, bijvoorbeeld wat je vroeger had, die bordspellen, maar dat heb je ook in de soort bordspellen, seksspellen om het zo maar te zeggen. En dan kan je ook gewoon leuke vragen aan elkaar stellen met een soort bordspel, zeg maar. Daar heb ik ook met een klant over gehad. En die had ook een heel leuk spel gekocht. Bij bol.com heb je gewoon allerlei leuke spellen, ook natuurlijk ergens anders, maar daar. Dan zou je er meerdere hebben. En dan kan je dus op zich ook gewoon leuk mee beginnen. Of je denkt van nou, ik wil een beetje massageolie. Of ik begin met een blinddoekje of een beetje wat touw. En zo kan je gewoon steeds een stapje verder gaan.
Of dat je op een gegeven moment denkt van, nou zo en zo is het genoeg. Met je partner over hebben, wat vindt die fijn, wat vindt die leuk om te doen. Dat het gewoon allemaal in overleg gaat en dat jullie samen gewoon een soort ontdekkingsreis maken. En wie weet dat je op een gegeven moment denkt, nou ik doe iets maar ik vind het niet leuk. Nou dan stop je daarmee en dan ga je weer wat anders doen. Het is allemaal vrijblijvend en als het maar een groot fun-gehalte heeft. Snap je wat ik bedoel? Dus een groot prettig gehalte en dat je daar ook echt blij van wordt. Dus, nou, daar staat de lady dan ook voor. Dus het kan wat dat betreft zeker. En met spiritualiteit is natuurlijk ook gewoon dat je kan kijken van, hé, spiritueel, dat, hoe, in wat voor opzicht, of ben ik spiritueel gegroeid, deze kaart valt. Ja, dan is de kans. En zeker, nou ja, dan is het gewoon echt zeker eigenlijk. Dat je inderdaad spiritueel gegroeid bent. Kijk in de kaart eromheen, in wat voor opzicht jij spiritueel gegroeid bent. De lelie. Nou, de lelie staat dus ook voor raad. Dus een raadgever. Dus we gaan nu zeg maar over naar de tip. En wat ik wil zeggen dus, dat de lelie staat voor raad. En voor een raadgever. Kijk om je heen. Wie er voor jou die tip heeft waar je al zo lang mee zit. Het kan echt wel iemand zijn bijvoorbeeld op Facebook, dat je die vraag stelt. Of dat je denkt, oh, er is eigenlijk iemand dichter bij huis. Of die staat heel dicht bij me. Maar ik heb die raad, ik heb nooit geweten dat diegene mij ook kon helpen met raad. Maar juist diegene die dichtbij je staat. Dichtbij je staan in je vriendenkring of familie of wat dan ook. Die kunnen je ook vaak helpen met allerlei dingen. Waarvan je eigenlijk denkt van, ja hoor, dat zal wel. Omdat vaak een onbekende heeft vaak meer impact op wat hij zegt dan een bekende. Maar daar kan je ook zo'n blinde vlek voor hebben. Dus eigenlijk wat ik wil zeggen is, heel belangrijk is om te kijken van, hé, als je deze kaart trekt van wie in mijn omgeving kan mij helpen met die tip. Dat wilde ik eigenlijk even zeggen, omdat daar vaak ook blinde vlekken voor zijn. Voor mensen in je vriendenkring of wat dan ook, waarvan je eigenlijk later het besef hebt gehad, oh, die had mij best wel kunnen helpen met wat dan ook eigenlijk. Wat je ook kan proberen is om te kijken van of het je op bepaalde manieren kan verrijken. Dus kan het je verrijken, iets wat je nog nooit gedaan hebt. Dus je denkt, hé, dat zou mijn leven ook wel eens kunnen gaan verrijken. Daar kun je ook naar kijken. Nou, we gaan even verder met het thema wat ik meestal nu tegenwoordig in de filmpjes doe, is een thema eraan hangen. Met de kaart lelie dacht ik aan het thema geluk. Want ja, de lelie is gewoon geluk. En daarom wil ik het met jullie hebben over geluk. Heel veel mensen willen gelukkig zijn. Die zeggen van, ik ben niet gelukkig, ik wil gelukkig zijn. Wat ik eigenlijk wil vertellen is geluk. Als je echt maar constant gelukkig zou zijn, dat zou niet kunnen. Dan zou je eigenlijk net als dat je verliefd bent, als je constant verliefd bent en je blijft dat gevoel houden, bijvoorbeeld jarenlang dat je met je partner constant verliefd bent, dat kunnen gewoon je hersenen niet aan. Weet je wel, dat is gewoon een te grote flow voor je hersenen, een te groot ding. Dus als je zegt ik wil gelukkig zijn, vaak ben je niet in die zin gelukkig, is vaak tevreden. En met tevreden bedoel ik dat je gewoon tevreden bent en daarnaast geluksmomenten hebt. Dus geluk is geluksmomenten. Je kan nooit altijd maar alleen maar in het geluk leven. Ten eerste, wat zou je dan op de aarde doen? Want dan kan je ook nooit leerdoelen hebben en kan je ook nooit verder komen. Maar eigenlijk is het ook van, moet je je voorstellen dat je altijd maar sky high, dan niemand begrijpt je. Je zit echt je zit op een soort top, weet je wel. Het bestaat ook gewoon niet. Het kan niet altijd maar op één niveau zijn en alleen het geluk hebben. Het zijn gewoon tevreden zijn met wat je hebt. En daarnaast heb je geluksmomenten, want die zijn natuurlijk wel belangrijk. Dus even dat woordje geluk,
Laat je nou niet overschaduwen door weet je wel, een constante, massieve bal geluk, weet je wel. Nee, geluksmomenten. En juist die geluksmomenten, die tellen gewoon heel erg mee. En die zijn ook gewoon natuurlijk ook super belangrijk. En die komen vanuit het stukje van, ik ben tevreden met wat ik heb en ik wil graag meer. Maar ik ben wel tevreden met wat ik heb. Dat is de manifestaties die zo allemaal zijn gebeurd. Vanuit liefde en vanuit angst. Dat is het leven wat ik heb. Maar ik wil meer en ik wil het niet meer uit angst. Maar ik wil het alleen maar uit liefde gaan manifesteren. En vanuit daaruit, ja, je krijgt hier gewoon de geluksmomenten. En die geluksmomenten die zijn natuurlijk ook hartstikke fijn. Dat is ook echt zo. Dus de kaart, de lelie, die staat voor geluk. Nou, ik zal even kijken of ik alles al genoemd heb, wat ik even spieken, zeg maar. Je realiseert je niet dat je 24/7 in een gelukzalige modus kunt zijn. Je zou er dus echt gek van worden. Net als om verliefd te zijn, wat ik al zei. Dat vreet ook aan je. Juist geluk, het niet constant hebben, maar ineens iets moois ervaren. Na wat tegenslag brengt dat mooie, pure gevoel naar boven. Dus juist dat geluksmoment wat je dan ervaart. Tegenslag is nodig om te groeien en daarna komt op een bepaald moment dat geluk weer bovendrijven. Dus dat komt eigenlijk vanzelf weer. Dit heb ik ook al gezegd, ik ga het toch nog even voorlezen. Geluk is ook niet dat je dit niet constant hebt. Het is meer tevredenheid en blij zijn met wat je hebt en dit uitbouwen. Zoek je geluk niet buiten jezelf. Dat een partner je leven mooier moet maken, dat is gewoon niet realistisch. Dus als je een partner hebt, dat je denkt, nou, ik heb die geluksmomenten niet, ik voel me helemaal niet happy. Ik heb een partner, hij zorgt er maar voor dat ik die geluksmomenten heb en dat ik weer gelukkig word. Nee, zo gaat het niet. Het is eerst jezelf, aan jezelf werken, de geluksmomenten vinden, het tevreden zijn en vanuit daar de partner vinden voor die mooie aanvulling. Zo werkt het gewoon, weet je wel. Wat kun jij eraan doen om te zorgen dat je een blij leven leidt? Want daar gaat het om. Wat bedoel je met geluk? Hoe zie jij geluk? Dus hoe zie jij die geluksmomenten? Nou ja, wie weet wil je dat hier onderschrijven? Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat voor geluksmomenten jij wel hebt gehad. Is eigenlijk nog wel een tip die ik je kan meegeven wat je met geluk kan doen. Dus de lelie, het geluk. Stel je voor, je denkt, ja, die geluksmomenten, het lukt me nog niet zo goed. Ik weet het gewoon niet, ik kan me niet op focussen. Nou, kan, weet je. Als je een glazen pot hebt, wat is wat leuks om het in een glazen pot te doen. Of in zo'n jar, weet je wel, met zo'n deksel. Om dan per dag 5 briefjes erin te stoppen. En op elk briefje een mooi geluksmomentje te schrijven. Kan van groot naar klein zijn. Of van klein naar groot. Een vogel die zingt, een vriendin die langskomt, een mooi compliment wat je mag krijgen, zoals ik vandaag heb gekregen van iemand die deze filmpjes bekijkt, wat ik heel erg fijn vind en waar ik ook een filmpje apart voor zal gaan maken. You name it, iets op je werk wat leuk is gegaan, iemand die gedag zei die je niet kent, een lach, 5 briefjes, kleine briefjes, zodat je lekker veel ruimte hebt. Je gaat net zo lang door, het kan misschien nog een jaar duren, of misschien een half jaar, dat die pot helemaal vol zit. En zodat jij daarna de briefjes kan openen en kan beseffen van, oh, ik heb eigenlijk wel meer geluk dan dat ik wist, weet je wel. Juist die mooie momenten, die zijn goed. Daaruit kan je weer gaan opbouwen en gaan denken, wat voor doelen heb ik, wat stel ik mezelf voor doelen om weer die mooie geluksmomenten te krijgen. Dus dat is mooi ook voor je hersenen. Zelfs de synapsen zeg maar, in je hersenen sommige zullen afbreken en weer nieuwe verbindingen gaan zoeken. En juist de mooie positieve verbindingen kunnen krijgen. Dus dat wil ik je ook zeggen. Dus als je denkt van nou, ik zou echt niet weten hoor. Maar ja, ik weet het echt niet. Zorg dan voor die geluksmomenten. Stop het in een pot, weet je. Zodat je echt denkt, oh echt, dus ik kan er echt naar kijken. Weet je, ik kan er echt
vastpakken en dat je ook denkt, als je die pot gewoon steeds meer gevuld ziet zijn, weet je, gekleurde briefjes of zo'n notitieblokje, weet je wel, die je dan leuke woordjes op kan schrijven. 5 per dag. Doe het net zolang dat je vol zit. Maak het open. Bekijk al die briefjes. En heb dat blije gevoel en besef je van, oh, dat is op zich heb ik een goed leven, alleen het kan nog beter, weet je. Alles vanuit liefde en dat je jezelf ook doelen gaat stellen. Dat is wat ik je wil vertellen als thema voor deze kaart. Mocht je ook nog het idee hebben van, nou, ik weet niet hoe ik dat dan eigenlijk moet doen of wat zijn mijn doelen, leg gewoon je handen op je hart en echt letterlijk en doe je ogen dicht en bedenk voor jezelf, nou, waar word ik blij van en laat gewoon de gedachte gaan van waar je blij van wordt en dat je dan ook op een gegeven moment echt denkt, ja, dit geeft me echt een super yes gevoel. Dus dat wil ik eigenlijk wel meegeven als thema. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, mocht je denken, ik wil graag het over persoonlijkheidskenmerken hebben, hebben we natuurlijk over de lelie, hebben we het nu vanmiddag over. Het is voor mij middag. Deze kaart is een persoonskaart die staat voor een transparante, eerlijke en goede man. Dus hij staat voor een transparante, eerlijke en goede man. Iemand die niet om te kopen is. Kijk, dat is mooi. Heel principieel en met een groot verantwoordelijkheidsgevoel. Het is gewoon, wat ik al zeg, een mooie, zuivere kaart. Staat deze kaart voor een persoonskaart? Dus staat deze kaart voor een persoon? Kan deze kaart daarvoor staan? Ja, absoluut. Hij kan staan voor een vaderfiguur, of voor een vader, of voor een opa, die kant op. Hij kan sowieso staan voor een wat oudere man, 50 jaar. Ongeveer, weet je wel. Het maakt er niet zo nauw op, maar ook een iets oudere man, zeg maar. Dus niet een heel jonge pikkie, om het zo eens te zeggen, maar echt wat ouder. Dus hij staat ook nog voor het sterrenbeeld tweeling, waterman of weegschaal. Als man, volwassen man. Dus hij staat zeker voor een persoonskaart. Nou, dan hebben we natuurlijk ook nog wat voor werk past bij je. Je denkt, ik weet het niet. Nou, oké, je trekt die kaart. Dan kan deze staan voor een notaris, officier van justitie, advocaat, rechter, arts. Dus echt die kant op, mensen die mensen altijd goed kunnen helpen. Hij kan ook staan voor een therapeut. Dus daar staat hij voor. Of politie. Maar ja, dat kan ook met de ster zijn, hè, als je kaart 16 trekt, wat ik dus een beetje heb afgesproken met de kaarten, met mijn gidsen. Dat kaart nummer 16, dat is dat een beetje, ja, ik heb daar meer politie-idee mee, deze kaart. Het kan ook de lelie zijn die daarvoor staat en als jij daar graag mee wil werken, prima. Dus hij kan ook staan voor politie, adviseur, werkgever of directeur. Of zelfs voor een priester. Houd het ook even hier achter. Je kan zelfs voor een priester staan. In combinatie met andere kaarten. Nou, de klaver, dus je trekt eerst de lelie, dan trek je de klaver. Dan kan die staan voor dat jouw promotiekansen aan het groeien zijn. Dus trek je de lelie met de klaver, dan zijn promotiekansen en zeker als je het optelt, nou, promotiekansen 30 en 2 is 32 op je werk. Hoe mooi. Dan trek je de lelie met de vogels. Dus eerst weer de lelie, dan de vogels. Of deze. Maakt natuurlijk niet uit, dus trek je dan met de vogels. Deze carrièreproblemen lossen zich snel op. Dus trek je de lelie met de vogels. Deze carrièreproblemen lossen zich snel op. Nou, hoe mooi is dat? Trek je de lelie met de hond, dan staat hij voor, daar heb ik net al over gehad. Dit is een goede vriend en goede raadgever. Dus kijk weer wat om je heen gebeurt van mensen die jou goede raad kunnen geven. Het kan ook zijn een goede vriend.
Dus heb niet die blinde vlek, maar kijk eens ook wat dichterbij om je heen voor hulp. Dat is eigenlijk leuk, want dat had ik eigenlijk net al gezegd en dan komt hij weer terug, zeg maar. Nou, je trekt de lelie met de tuin. En de tuin die staat dus ook, en ik heb waarschijnlijk al gezegd, voor netwerken. Hè? Voor klanten kan die staan, maar ook voor netwerken. Dus dat je echt mee bezig bent. En dan is het natuurlijk zo dat die staat voor dat je aan het netwerken bent op je werk en dat je daardoor hoger op kan komen. Dus je bent aan het netwerken en daardoor kan je eigenlijk in je werk, kan ook als ZZP'er zijn, dat je daardoor hoger opkomt. En dat is leuk als je dan de lelie trekt en daarnaast de tuin. Niet dat je denkt, hé, wat moet ik nou met die tuin en die lelie? Nou, dat bijvoorbeeld. Zeker als het als het een werkgerelateerde vraag is. Dan heb je de lelie met de bergen. Dat is deze kaart. En als je de lelie hebt met de berg, dan kan het zijn dat je eigenlijk juist wel in je carrière problemen ondervindt. Best wel wat heftige problemen. Kijk even hoe je dat kan oplossen, weet je wel. Misschien kan je dan weer aanvragen aan die vriend die bij je staat. Het kan ook zijn dat je moeite hebt met ouder worden. Dat is weer een heel andere kant van de lelie in te zeggen. Dus dat kan ook. Hou dat ook in je achterhoofd. Dus dat was het weer. Nou goed, mocht jij een vraag hebben specifiek over de lelie gaat, dat je denkt, ja, dat zou ik wel graag willen weten. Nou, dat kan. En ik heb hem nog niet genoemd. Dan ga ik hem voor je beantwoorden. Dus dan kan je het gewoon hieronder zetten. Dan beantwoord ik hem hieronder. En dan weet jij wel meer cadeaus. Dat jij zegt van, hé, staat de lelie daar en daarvoor? Of dat je zegt, nou, de lelie die trek ik daar en daarvoor, weet je wel. En dan denk ik, oh ja, dat kan ook. Dus alle kanten op. Dus ik hoor graag je vraag of je mening of wat dan ook. Ja, gaan we het hebben over de kaart nummer 31, de zonne. Zo, power kaart. Echt to the max. Dit is echt de power kaart van volgens mij het hele mag gebeuren. Dat is hem ook, de zonne. Nou, de Millennium en de Gilded Reverie en dus er zijn er nog talloze andere kaartspellen. Maar de zonne is de power en de liefde en de power. Dit is echt een hele mooie, hele sterke kaart. Dus echt zeer, zeer, zeer positief. En hij kan er staan voor het ontzettend goede, positieve, powerful. Hij is echt mega. Als zo, dan staat hij vaak voor narcistische trekken. Verslavingen, narcistische trekken, dat soort dingen. Daar ga ik het volgende keer ook uitgebreid met jullie over hebben. Het thema wordt dan narcisme. Of narcistische trekken. Ik ben natuurlijk geen therapeut, maar als inderdaad de term narcisme echt voor de partner al is echt door een ander is gezegd van ja, hij heeft narcisme. Het kan ook zijn om een beetje een eye-opener te hebben van iemand heeft narcisme, of kan dat iemand narcisme heeft, of die heeft narcistische trekken, dat kan ook. Ja, daar is toch wel een hoop over te vertellen en ik heb zelf ook zoiets meegemaakt, dus ik zou daar als ervaringsdeskundige ook wel een hoop over vertellen. Dus, wat ik al zei, 31, dat is een mooie kaart en daar kan ik veel over vertellen. Het is een powerkaart en zo is het voor mij het thema van narcisme, narcistische trekjes. En het kan zijn dat je over kaart 31, dan hoor ik hem graag. Of dat je nog denkt van nee, ik heb nog een vraag over de lelie, dan kan dat ook absoluut, want dan ga ik hem hieronder beantwoorden. En de kaart over de zonne, die ga ik beantwoorden. Was hij dan weer, bedankt voor het kijken en ik zou zeggen tot het volgende filmpje.